De finale van het LVK wordt op vrijdag 11 februari 2022 gehouden in Venray. Willy Konings, bestuurslid van de Vorstenraad, is maar wat blij met de komst van het spektakel. Eigenlijk vorig jaar hadden wij eigenlijk al die wens, maar ja, doordat corona zeg maar roet in het eten gooit, is dat niet doorgegaan. En we gaan met 15 verenigingen, alle aangesloten bij de Vorstenraad, gaan wij er een heel mooi feest van maken. Wij spelen al bijna 2 jaar met dit verhaal, dus we hebben er heel veel met alle verenigingen over besproken. Er zijn een aantal verenigingen die zijn ook echt heel erg betrokken bij het LVK, gaan er ook heel vaak naartoe. We hebben dorpen waar ook echt artiesten vandaan komen. Ja, dan zie je dat als we dat bespreken in een vergadering, als we dit samen kunnen doen, dat het gewoon heel goed ontvangen wordt. Terwijl er ook wel aspecten zijn waar je zegt van ja, weet je wat is onzekerheid, risico, corona, ja, dat is natuurlijk in deze tijd. En die vragen worden ook terecht gesteld binnen de Vorstenraad. Maar we proberen daar met z'n allen gewoon een heel goed antwoord op te geven. En doordat we een commissie, een werkgroep hebben samengesteld, waarin we zeg maar, ook heel veel competenties hebben samen kunnen voegen. Vanuit het dorp en ook vanuit Venray. Zijn we er echt van overtuigd dat we dat ook op een hele goede manier en ook dat we de risico's ook goed kunnen managen kunnen afdekken. Was het een moeilijke klus om het naar Venray te halen, het LVK? Ja, in principe, vond ik dat wel meevallen, omdat Venray heeft in het verleden laten zien dat het LVK, dat het organiseren van het LVK, dat het gewoon heel goed gaat. En 2016 staat gewoon nog vers in het geheugen. Alleen is ongelooflijk enthousiast daarover. Ze kunnen, met name in de evenementenhal, kunnen ze dus heel veel. Stichting LVK heeft een goede ervaring. Ze hebben goede ervaring met de organisatorische kwaliteiten. En vanuit die organisatie van de PLA's toen hebben we nu ook bijvoorbeeld Jan Arts erin zitten die organisatie toen heeft mee opgepakt. Dus eigenlijk was Stichting LVK was gewoon heel enthousiast dat wij dit willen gaan doen. Ja, je noemde dat even de evenementenhal. Dat wordt niet de locatie zoals het er nou naar uitziet. Nee, inderdaad is dat vooralsnog niet het geval. Wij hadden het graag echt in de evenementenhal gedaan, omdat daar dus die locatie natuurlijk in het verleden ook bewezen heeft dat die perfect is. Echter, die is op dit moment niet beschikbaar en dat is ook heel begrijpelijk in deze tijd, in een moeilijke tijd. En daarom hebben wij gekozen voor het opzetten van een paviljoen. We kunnen daar evengoed 6.500 mensen ontvangen. Ik heb er heel veel vertrouwen in dat we daar een heel mooi LVK van gaan maken in 2022. En ook voor Stefan en Tamara, de kinderen, proef maar. Een thuiswedstrijd, dat is ook wel bijzonder toch? Ja, dat is ook zo, maar ja, ze moeten eerst nog maar eens een mooi liedje maken. Proef maar, ze moeten nog maar eens in de halve finale komen, dan moeten ze nog in de finale komen. En natuurlijk, ik hoop dat dat weer gaat lukken en dat ze inderdaad die finale halen. Dat zou natuurlijk een extra kerst op de pudding zijn voor de hele organisatie. En we hebben natuurlijk niet alleen Proef, maar we hebben natuurlijk Björn en Mieke, we hebben Goed Zat, we hebben Los, Verrekkers Mooi, Nevenen. We hebben zoveel hele goede artiesten, en dan vergeet ik er waarschijnlijk nog een aantal, die ook daadwerkelijk gewoon, waar het ook mooi voor is om gewoon dit LVK in ervaring te hebben.